zijn die kruisen precies even groot. Verschil is de een heeft daar een van piepschuim en die ander die heeft een van lood. Hier een paar huizen verderop, wat is daar wel niet gebeurd? Wat die mensen daarmee moeten maken, zo erg heb het lang niet gehoord. Dan schaam je je haast voor je donkere uren van zuchten vol zelfsneuïgheid. Het mooiste zal wezen als elk van zijn last werd bevrijd. Elk mens die heeft een kruis te dragen, op zich zijn die kruisen precies even groot. Verschil is er een heeft daar een van piepschuim en die ander die heeft een van lood. Door het worden van praktiseren leg het vaker dan nodig is zwaar. Kijk dan om je heen en luister naar hoe andere verhalen zijn gaan. Dan kan ik mij wel schamen voor de diepste zuchten en die zakdoeken nat van de tranen. Kijk goed om je heen en dan zie je weer precies waar je staat. Elk mens die heeft een kruis te dragen, op zich zijn die kruisen precies even groot. Verschil is er een heeft er een van piepschuim en die ander die heeft een van lood. Als iedereen zijn kruis op een stapel zou gooien en dan daarna door een engel werd gezegd: pak maar weer een en het maakt niet uit welke, dan zoek je uiteindelijk, als het erop aankomt, je eigen er weer tussenuit. Elk mens die heeft een kruis te dragen, op zich zijn die kruisen precies even groot.